welkom bij ons reisverslag naar Chimay in België. We gaan dit van Bonn naar Chimay doen en dat gaan we doen in 2 etappes. We stoppen eerst bij een camperplaats in Eupen in België en we gaan dit volledig binnendoor rijden. In Eupen de camperplaats is een gratis camperplaats en we willen wel zien hoe dat eruit ziet. Dus het eerste stuk is 100 kilometer binnendoor. Inmiddels zijn we aangekomen op de camperplaats in Eupen. Er kunnen ongeveer zo'n 12 campers overnachten. Het is helemaal gratis. Er zijn geen voorzieningen aanwezig. Hier en daar zijn er wel wat bankjes neergezet, zodat je ergens toch kan zitten. En vanuit de camperplaats zijn ook fantastische wandelroutes te vinden. Naast de camperplaats, daar ligt ook een hele grote dam. De dam is 66 meter hoog en is ongeveer zo'n 411 meter breed. En dit schijnt ook het grootste waterreservoir van België te zijn. Een prachtig uitzicht. Tevens vinden we hier een restaurantje waar je wat kan drinken, wat kunt eten. En er is ook veel speelgelegenheid voor de kinderen. En aan de andere kant, daar vinden we een hele grote toren met een klimmuur erin. Helemaal bovenaan heb je natuurlijk een gigantisch mooi uitzicht. Zo, de volgende dag gaan we verder. De rit gaat weer helemaal binnendoor, van Eupen naar Chimay. En de rit gaat zijn 169 kilometer. Bij de receptie werden we hartelijk ontvangen. Op de camping zelf vinden we 22 plaatsen waar we kunnen staan. Dat zijn flexibele plaatsen en de rest zijn vaste staanplaatsen. Bij iedere plek hebben we water en vinden we ook stroom. We hebben 18 euro voor een nacht betaald. Daar kunnen we ons vuilnis kwijt. Midden op de camping staat een gebouwtje. En in dit gebouwtje vinden we van alles. We vinden hier wasbakken, een wasmachine met droger, nog meer wasbakken. Alles een beetje outdated, maar wel schoon. Ook is er nog een speciale plek waar je de cassette kan lozen. Helaas zijn niet alle percelen netjes gemaaid. Hier en daar staat het echt hoog. En dit is het andere gedeelte waar je kan staan.
naast de camping, daar is de camperplek. 6 plaatsen hebben we daar. Er is stroom. Hier kunnen we ook ons grijs water kwijt en ook weer nieuw vers water innemen. Deze plek is natuurlijk een stuk goedkoper dan op de camping. Omdat de camping midden in Chimay ligt, zijn natuurlijk vlakbij de camping heel veel winkeltjes te vinden, heel veel terrasjes. En wij vonden het ook echt tijd om even een echte Chimay te pakken. Heerlijk op het terras. Verder zijn er nog bezienswaardigheden zoals een kasteel of een mooie abdij. Maar ook in de buurt vinden we heel veel mooie natuur en ook heel veel meren. Echt ook een aanrader. Ja, helaas, onze tijd zit erop. Wij gaan weer terug naar Bonn rijden. We zouden het natuurlijk ontzettend waarderen als jullie abonneren. Een duimpje vinden we ook helemaal niet verkeerd. En als je op het belletje drukt, krijg je automatisch een berichtje als onze volgende videootje weer uitkomt. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.